أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Samen met de eer van het dragen van de sleutels. Dat wil zeggen, om de sleutels te ontvangen. Echter, bij het verlaten van de Kaaba riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Talha, gaf hem de sleutels terug en zei: vandaag is de dag van deugdzaamheid en het vervullen van de eed. Op dat moment had Uthman bin Talha de islam al aanvaard. De details over waarom de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit zei zijn als volgt. Voorafgaand aan de migratie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van Mekka naar Medina, had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eens de sleutels van de Kaaba gevraagd van Uthman bin Talha. Hij antwoordde door te vloeken op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij gebruikte extreem schunnige taal. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging hier uiterst geduldig mee om en zei: O Uthman, onthoud dat deze sleutels op een dag in mijn handen zullen vallen en ik zal ze geven aan wie ik wil. Als antwoord zei Uthman dat als een tijd als deze ooit komt, zal het de tijd van de vernietiging en vernedering van de Quraysh zijn. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: het zal niet zo zijn. Integendeel, op dat moment zal de Quraysh eer en respect worden verleend. Bij die gelegenheid werd hij herinnerd aan al het onrecht dat hem was aangedaan. Maar, ondanks dit, toonde hij hen genade en vriendelijkheid. In een andere overlevering vertelt Uthman bin Talha persoonlijk dat tijdens de dagen van onwetendheid openden we de Kaaba op maandag en donderdag. Op een dag naderde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en wenste de Kaaba binnen te gaan met enkele metgezellen. Hierop antwoordde ik hem met harde woorden. Hij antwoordde echter zachtjes en met tederheid: O Uthman, op een dag zul je deze sleutels in mijn handen zien en ik zal ze geven aan wie ik wil. Op die dag zou Uthman zich al deze dingen hebben herinnerd. En zo zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ze ook niet vergeten zijn. Desondanks zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen hem: O Uthman, zorg goed voor je sleutels. Ondanks dit alles, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen hem: hier, ik geef je vandaag de sleutels. Vandaag is de dag van deugdzaamheid en het vervullen van de eed. Neem deze sleutels voor altijd. Alleen een onrechtvaardig persoon zal in staat zijn ze van je af te pakken. Bovendien zullen deze sleutels in je familie blijven. Tot op de dag van vandaag zijn de sleutels van de Kaaba doorgegeven van generatie op generatie in deze familie.
Volgens een overlevering, op de tweede dag van de verovering van Mekka, doodde de Banu Ghuza een afgodendienaar van de Banu Hudail. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond op om een preek te houden na het Zohrgebed. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leunde met zijn rug tegen de Kaaba. Volgens een andere overlevering zat hij op zijn kameel. Hij verheerlijkte Allah en zei: O mensen, Allah de Almachtige heeft Mekka geheiligd vanaf de dag dat hij de hemelen en de aarde schiep. Vanaf de dag dat hij de zon en de maan schiep. En vanaf de dag dat hij deze twee bergen, Safa en Marwa, schiep. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vervolgde: de mensen zegenden het niet, maar het was Allah die dat deed. En het zal heilig blijven tot de dag des oordeels. Dus wie gelooft in Allah de Almachtige en de dag des oordeels, het is voor hen onwettig daarin bloed te vergieten en om haar bomen om te hakken. Het was niet geoorloofd voor iemand voor mij, noch zal het geoorloofd zijn voor iemand na mij. Het werd mij voor een kort moment geoorloofd, maar toen werd haar heiligheid weer als voorheen. Degenen onder jullie die aanwezig zijn, moeten degenen die er niet bij zijn informeren. Wie tegen jullie zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam erin vocht, zeg hem dat Allah de Almachtige het rechtmatig maakte voor zijn boodschapper. Maar hij maakte het niet rechtmatig voor jou. O mensen, de meest brutale van alle mensen tegenover Allah de Almachtige is degene die vecht in de heilige Kaaba, het heilige gebied, of die iemand anders dan de moordenaar doodt, of iemand die doodde als vergelding voor iemands moord tijdens de dagen van onwetendheid. O Banu Ghuza, onthoud u van het doden, jullie hebben een persoon gedood en ik zal zijn bloedgeld betalen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat hij zijn bloedgeld zal betalen, aangezien er een pact was. Hij vervolgde: als iemand een persoon na mijn bescherming doodt, zullen zijn mensen twee opties hebben. Als zij willen, kunnen zij het bloedgeld nemen, en als ze willen, kunnen ze hem doden. Hierna gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 100 kamelen als het bloedgeld van de persoon gedood door de Banu Ghuza. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf het bloedgeld namens hen. Rond dezelfde tijd kwam het verraderlijke plan van Fadala bin Umair om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vermoorden aan het licht. De details hiervan zijn dat op de dag van de verovering van Mekka er velen waren die stiekem woedend waren, maar machteloos stonden. Dit is de reden waarom bepaalde jongeren van Mekka, zoals Ikrama, op één plaats stonden en een peloton vormden in de vorm van een gewapend verzet. Onder de mensen met deze mentaliteit was ene Fadala bin Umair. Hij verklaart dat toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam rondgangen uitvoerde rond de Kaaba, sloot ik me aan bij de groep met de bedoeling om een kans te grijpen wanneer ik bij hem in de buurt kom. En God verhoede hem te doden met mijn dolk. Met deze intentie begon hij te lopen achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zodra hij dichtbij kwam, wendde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich tot hem en zei: jij bent Fadala. Fadala antwoordde bevestigend. De profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg toen: waar denk je aan? Ik ben bezig met het gedenken van Allah, antwoordde Fadala. Hij vertelde een leugen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam glimlachte en antwoordde: je zou God om vergeving moeten vragen. Je deed niet wat je net hebt gezegd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam liep toen naar Fadala en legde zijn hand op zijn borst. Fadala vertelt: bij God, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had zijn gezegende hand nog niet van mijn borst verwijderd, toen hij de meest geliefde persoon in de wereld voor mij was geworden. En ik keerde terug naar huis, naar mijn familie. Kijk naar de intentie waarmee hij was gekomen en hoe zijn hele wereld was veranderd. Evenzo is er in deze dagen het voorval van de aanvaarding van de islam door de vader van Hazrat Abu Bakr.
Tot de overwinning van Mekka had hij de islam niet geaccepteerd. En inmiddels had hij zijn gezichtsvermogen verloren. Ter gelegenheid van de overwinning van Mekka, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de heilige omtrek van de moskee binnenging, bracht Hazrat Abu Bakr zijn vader naar hem toe. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit zag, zei hij: O Abu Bakr, je had deze bejaarde man in zijn huis moeten laten. Je hebt zo'n bejaarde persoon hierheen gebracht. Ik zou zelf naar hem toe gaan. Hierop antwoordde Hazrat Abu Bakr: O boodschapper van Allah, het is gepaster voor hem om zichzelf te presenteren voor u, in plaats van dat u naar hem toe gaat. Hazrat Abu Bakr zette zijn vader voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die zijn hand op zijn borst legde en zei: Aanvaard de islam. U zult vrede vinden. Waarop Hazrat Abu Bakrs vader de islam aanvaardde. Er is sprake van het eten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in het huis van Hazrat Hani. Hazrat Ibn Abbas vertelt dat op de dag van de overwinning van Mekka de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan Hani vroeg of zij iets te eten had. Ze antwoordde: Ik heb niets behalve wat stukken oud brood en ik schaam me om u dat te presenteren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg haar het te brengen. Hij doopte het in wat water en zij bracht ook wat zout. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg of er bouillon was voor hem bij het brood. Zij antwoordde: Ik heb alleen azijn. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg om het te brengen. Hij goot het toen over het oudbakken brood en at het en dankte God. Toen zei hij: Hoe voortreffelijk is azijn als bouillon. O Mehani, het huis waar azijn is niet arm. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toonde een ongelooflijke dankbaarheid, terwijl hij de gevoelens van Mehani hoog hield. Dit was de toestand van de overwinnaar van Mekka. Zelfs toen elk soort voedsel kon worden verkregen van verschillende huizen, volstond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op oudbakken stukken brood. Nadat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka had bereikt, bij het zien van de liefde die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had voor alles daar, in het bijzonder de Kaaba, begonnen de Ansar, namelijk de moslims uit Medina, zich zorgen te maken dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet zou besluiten om permanent in Mekka te gaan wonen. Er is een beroemde gezegde: liefde is één ding, maar beladen met 1000 vermoedens en twijfels. Een liefhebber is altijd bezig en bezorgd over zijn geliefde. Ontelbare scènes van liefde en verering, welwillendheid en trouw werden gezien ter gelegenheid van de overwinning van Mekka. Onder hen een uiterst zuivere en inspirerende scène werd gezien onder de Ansar van Medina. Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu vertelt dat toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam Mekka binnenkwam, hij naar de zwarte steen ging en deze kuste. Hierna deed hij rondes om de Kaaba en beklom de berg Safa, van waar hij het huis van Allah bewonderde. En hij hief beide handen omhoog en herdacht Allah, de Heer van eer en glorie, zolang Allah het wilde, en bleef smeken. De Ansar stonden ondertussen onder de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De profeet bad en verheerlijkte Allah en bleef smeken zolang Allah het wilde. Bij het getuigen van de vele verbintenissen van de profeet sallallahu alaihi wasallam in Mekka en bij het zien hoe liefdevol hij de mensen van Mekka behandelde, raakten de Ansar van Medina verdwaald in hun eigen gedachten. Ze begonnen tegen elkaar te zeggen dat de liefde van zijn geboortestad en de liefde van zijn stamgenoten de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam heeft overwonnen en dat het nu kan zijn dat hij zal besluiten om permanent te blijven bij zijn dierbare familieleden hier in zijn eigen stad. De gedachte om gescheiden te zijn van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam overweldigde hen met verdriet. Hazrat Abu Huraira vertelt: terwijl de Ansar zich in deze toestand bevonden, ontving de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een openbaring. En zeker wanneer hij een openbaring als deze zou ontvangen, zou het voor ons niet verborgen blijven.
en niemand van ons durfde zijn ogen op te heffen om naar de boodschapper van God, sallallahu alaihi wasallam, te kijken, totdat de openbaring voltooid was. En toen de openbaring voltooid was, zei de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, O Ansar, waarop de Ansar antwoordden, wij zijn hier, o boodschapper van Allah. De heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, zei toen, jullie denken dat de liefde van zijn geboortestad deze man heeft overwonnen. De metgezellen antwoorden, dit dachten wij inderdaad. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, als dat zou gebeuren, wat zou er dan van mijn naam worden? Ik ben Mohammed, de dienaar van Allah en zijn boodschapper. Ik migreerde naar jullie omwille van Allah. Nu is mijn leven en sterven met jullie. Toen ze dit hoorden, werden ze overmand door emotie en renden in tranen naar hem toe, zeggende, bij Allah, wat we zeiden was alleen vanwege onze diepe liefde voor Allah en zijn boodschapper, sallallahu alaihi wasallam, en uit angst om van u gescheiden te worden. De heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, antwoordde, voorwaar, Allah en zijn boodschapper bevestigen jouw woorden en accepteren jouw excuus. Tijdens het vertellen van dit voorval verklaart Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bezig was in de riten van aanbidding gerelateerd aan de bedevaart van de Kaaba en met zijn mensen omging met vergeving en barmhartigheid, begonnen de harten van de Ansar in hen te zinken. Ze begonnen fluisterend tegen elkaar te zeggen, misschien zal vandaag de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zich van ons afscheiden, want Allah heeft hem de overwinning over zijn stad gegeven door zijn eigen volk en zijn stam heeft nu geloof in hem beleden. Op dat moment informeerde Allah de Almachtige, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, over de twijfels die in de harten van de Ansar ontstonden door openbaring. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hief zijn hoofd op, keek naar de Ansar en zei, O Ansar, denken jullie dat Mohammed, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, nu overmand is door liefde voor zijn stad en dat de genegenheid voor zijn stam zijn hart raakt? De Ansar antwoorden, O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, het is waar, zulke gedachten gingen door onze harten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, weten jullie wat mijn naam is? Wat dit betekent is, ik ben de dienaar van Allah en zijn boodschapper. Hoe zou het dan mogelijk zijn voor mij om jullie te verlaten, degenen die hun leven offerden in een tijd toen de islam zwak was? Hoe is het mogelijk dat ik ergens anders kan gaan? Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, O Ansar, zoiets kan nooit gebeuren. Ik ben een dienaar van Allah en zijn boodschapper. Ik heb mijn vaderland verlaten omwille van Allah en nu kan ik er niet naar terugkeren. Mijn leven is verbonden met jouw leven en mijn dood is verbonden met jouw dood. Bij het horen van deze woorden en getuige te zijn van de liefde en loyaliteit van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, kwamen de mensen van Medina huilend naar voren en zeiden, O boodschapper van Allah, bij God, wij zijn onrechtvaardig geweest in onze gedachten jegens Allah en zijn boodschapper. De waarheid is dat onze harten het idee niet konden verdragen dat de boodschapper van Allah ons en onze stad zou verlaten om ergens anders heen te gaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, Allah en zijn boodschapper vergeven jullie van schuld en bevestigen jullie oprechtheid. Op het moment dat deze liefdevolle en loyale uitwisselingen plaatsvonden tussen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de mensen van Medina, als de mensen van Mekka geen tranen uit hun ogen lieten vloeien, dan moeten hun harten zeker gehuild hebben. Want dat kostbare juweel, groter dan al het andere dat in deze wereld is geschapen, was eens door God aan hen toevertrouwd, maar ze hadden hem uit hun huizen verstoten. En nu, met Gods genade en hulp, was hij teruggekeerd naar Mekka. Maar door zijn loyaliteit en trouw, uit eigen wil en verlangen, verliet hij Mekka en keerde opnieuw terug naar Medina. Er is een overlevering van Hazrat ibn Abbas dat Abu Sufyan eens de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag lopen en de metgezellen liepen achter hem. Hij dacht bij zichzelf, kon ik ze maar weer bevechten en een leger tegen hen verzamelen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam naar hem toe, sloeg met zijn hand op zijn borst en zei, dan zou Allah je opnieuw vernederen. Je denkt eraan om te vechten. Je zou weer in ongenade vallen. Abu Sufyan zei, ik heb berouw bij Allah en ik zoek zijn vergiffenis voor wat ik dacht.
Nu ben ik er zeker van dat u inderdaad de ware profeet van Allah bent. Hij zei, ik dacht dit alleen in mijn hart. Ik had het niemand verteld, maar u hebt het mij verteld. Toen het tijd was voor het zohrgebed, werd de oproep tot het gebed gedaan vanaf het dak van de Kaaba. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam droeg Hazrat Bilal op om de adaan te geven en hij klom op het dak van de Kaaba en riep de adaan. Er wordt verteld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alle gebeden van die dag verrichtte met één enkele wassing. Normaal gesproken was het zijn nobele gewoonte om voor elk gebed een nieuwe wassing uit te voeren. Maar toen de metgezellen zagen dat hij alle gebeden met één enkele wassing verrichtte, zei Hazrat Omar: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, vandaag heeft u iets gedaan wat u gewoonlijk niet doet. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: Omar, ik heb dit met opzet gedaan. De geleerden hebben hieruit afgeleid dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een praktisch voorbeeld gaf om de toelaatbaarheid en het gemak te tonen om dit te doen wanneer het nodig is. Gedurende deze tijd nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook de algemene eed van trouw. Het is in detail vastgelegd dat Hazrat Aswad bin Khalaf vertelt dat hij op de dag van de overwinning van Mekka de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag de belofte nemen van mensen. Hij zat bij een plaats genaamd Qarn Misfala, dat een rots is aan de onderkant van Mekka, en nam de belofte van islam af van de mensen. Mannen, zowel jong als oud, en ook vrouwen kwamen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij nam de belofte van hen op het geloof in Allah en op de getuigenis dat er geen God is dan Allah en dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam zijn dienaar en boodschapper is. Ibn Jarir at-Tabari verklaart dat mensen zich verzamelden in Mekka om trouw te zweren aan de islam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zat op de berg Safa en Hazrat Omar stond onder hem. Hij nam de belofte van de mensen aan dat naar hun beste vermogen ze zouden luisteren naar en gehoorzamen aan Allah en zijn boodschapper. Toen de belofte van de mannen compleet was, nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toen de belofte van de vrouwen. Onder deze vrouwen was Hind, de vrouw van Abu Sufyan, die haar gezicht had bedekt, uit angst dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar zou ondervragen over wat ze Hazrat Hamza had aangedaan. Ze was bang dat ze verantwoordelijk gehouden zou worden. Toen de vrouwen voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwamen, zei hij: Zweer trouw aan mij op de voorwaarde dat jullie niets met Allah zullen associëren en dat jullie niet zullen stelen. Hind zei: Bij Allah, ik neem soms wat van de rijkdom van Abu Sufyan. Ik weet niet of het geoorloofd is voor mij of ongeoorloofd. Abu Sufyan was aanwezig en hoorde dit. Hij zei: Wat je hebt genomen in het verleden is rechtmatig voor jou. Moge Allah het voor jou over het hoofd zien. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam herkende haar. Hij vroeg: Jij bent Hind bin Utba? Ze antwoordde: Ja, maar vergeef alsjeblieft wat er in het verleden is gebeurd. Wat betekent: vergeef wat ik deed tegen islam en uw edele persoon. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Je zult geen overspel plegen. Hind zei: Pleegt een vrije vrouw overspel? Toen zei hij: Je zult je kinderen niet doden. Hij antwoordde: Wij voeden hen op toen zij jong waren, en toen zij opgroeiden, doodde u hen bij Badr. U weet het beste, of zij weten het. Toen ze dit hoorden, lachten de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Omar allebei. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Je zult geen valse beschuldigingen uiten die je met je eigen tong verzint. Hind zei: Beschuldigen is een verschrikkelijke daad en er zijn zonden die nog erger zijn dan deze. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Je zult mij niet ongehoorzaam zijn in goede daden. In een overlevering staat dat toen Hind bin Utba zich realiseerde dat ze op het verkeerde pad was geweest, ze tegen haar man Abu Sufyan zei: Ik wil trouw zweren aan Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Verbaasd door dit antwoordde Abu Sufyan: Tot nu toe had hij hem altijd afgewezen. Waar komt deze kolossale verandering plotseling vandaan?
Ze antwoordde, bij Allah, op de dag van de verovering van Mekka zag ik moslims naast Mohammed sallallahu alaihi wasallam aanbidden. En de metgezellen van Mohammed sallallahu alaihi wasallam gingen door met hun aanbidding in de buurt van de Kaaba gedurende de nacht. Sommigen stonden rechtop, sommigen in een buigende houding en sommigen prostrerend in sajda. Tot op de dag van vandaag heb ik nog nooit iemand op deze manier zien aanbidden. Abu Sufyan zei, ga met een van onze stamleden mee. En zo ging ze naar Hazrat Omar. Dat wil zeggen, als ze wilde gaan om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te zien, moest ze met een man van hun stam gaan. En dus ging ze naar Hazrat Omar en nam hem mee om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te ontmoeten en informeerde hem dat ze de islam had aanvaard. Na het accepteren van de islam ging ze naar huis en brak het afgodsbeeld in haar huis en sloeg het in stukken. Toen zei ze, het was vanwege jou dat we in dwaling bleven. Volgens een andere overlevering staat dat na het accepteren van de islam, Hind naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam en zei, alle lof behoort aan Allah, die zijn uitverkoren geloof heeft doen zegevieren. O boodschapper van Allah, zal uw genade worden verleend aan iemand zoals ik? Ik ben een vrouw die Allah de Almachtige heeft aanvaard en getuigt van zijn waarachtigheid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, welkom. Hind zei toen, o boodschapper van Allah, van alle bewoners van de aarde was er niemand die ik meer vernederd wilde zien dan u. Maar nu, van alle bewoners van de aarde, is er niet één persoon waarvan ik wens dat hij meer geëerd wordt dan u. Na het accepteren van de islam, om haar liefde en oprechtheid voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit te drukken, braadde Hazrat Hind 2 jonge geiten en stuurde het naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam via haar dienstmeid. Toen de dienstmeid bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam, zei ze, mijn meesteres heeft dit geroosterde vlees voor u gestuurd en ze stuurt haar verontschuldigingen mee, dat onze geiten deze dagen niet veel kinderen baren. Daarom zegt ze dat ze er maar 2 heeft gestuurd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, mogen Allah de Almachtige jullie geiten en hun nakomelingen zegeningen. De dienstmeid zei, bij God, ik had nog nooit zoveel geiten en hun nakomelingen gezien als ik daarna zag. Hazrat Hind zou zeggen, dit was te danken aan de gebeden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Tijdens het vermelden van het verslag van de aanvaarding van de islam door de vrouw van Abu Sufyan, Hind, verklaart Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu, dit was dezelfde vrouw die opdracht gaf tot de verminking van Hazrat Hamza. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam achtte het gepast voor haar om gestraft te worden voor deze barbaarse en onmenselijke daad. In die tijd was het gebod voor de sluier al geopenbaard. Toen de vrouwen kwamen om trouw te zweren, ging Hind ook met hen mee, bedekte zichzelf met een sluier en beloofde trouw. Toen zij de verklaring bereikten dat wij zullen geen deelgenoten met Allah associëren, omdat zij een vurig karakter had, zei ze, o boodschapper van Allah, zullen wij nog steeds deelgenoten associëren? U was alleen en wij bestreden u met al onze macht. Als onze goden waar waren, hoe zouden jullie dan geslaagd zijn? Ze bleken volkomen hopeloos en we verloren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, Hind. Hij herkende haar stem. Uiteindelijk waren ze ook verwanten. Hind zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik ben een moslim geworden. Nu heeft u niet het recht om mij te doden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam glimlachte en zei, ja, er zal je geen straf overkomen. Dus de natie die dacht dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vele goden had samengevoegd tot één God, had zo'n transformatie ondergaan, dat zelfs mensen als Hind zich afvroegen of er een persoon nog steeds partners met de ene ware God kon associëren. Er is nog een incident uit dezelfde tijd, genoemd in verband met het beloven van trouw. Een persoon kwam naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om trouw te zweren. Vanwege het ontzag en de eminentie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beefde hij van angst. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam troostte hem, zeggende, wees niet bang. En uit zijn nederigheid en bescheidenheid verklaarde hij, ik ben geen koning. Ik ben de zoon van die vrouw uit Mekka die uitgedroogd vlees zou eten. Er zijn details over de misdadigers, over wie de doodstraf werd uitgesproken, maar sommige mensen twijfelen over deze overleveringen en de voorvallen zelf wijzen hier ook op.
omdat de genoemde redenen waarom er een bevel was om hen ter dood te veroordelen, duidelijk in tegenspraak is met de praktijk en houding van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toch zal ik ze eerst noemen, wie ze waren en welke verslagen in geschiedenisboeken worden vermeld, en ook de weerlegging vermelden. Ibn Ishaq heeft vastgelegd dat de individuen waarover vanwege hun misdaden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam instructies gaf om gedood te worden, waar ze zich ook bevonden. Het waren 8 mannen en 6 vrouwen. Dit is volgens Fath al-Bari. Siratul Halabiyya vermeldt dat het totaal 11 individuen waren. Al-Waqidi schrijft dat ze met 10 waren, 6 mannen en 4 vrouwen. In het commentaar van Sahih al-Bukhari, getiteld Fath al-Bari, worden de namen van deze 14 individuen genoemd, waaronder Abdul Uzza bin Khatal, Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh, Ikrima bin Abi Jahl, Miqyas bin Subaba, Abar bin Aswad en anderen. Een overlevering stelt dat op de dag van de overwinning van Mekka de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam algemene amnestie verleende aan iedereen, behalve 4 mannen en 2 vrouwen. Hij beval dat deze mensen geëxecuteerd moesten worden, zelfs als ze zich vastklampten aan de gordijnen van de Kaaba. Volgens een andere overlevering sloot deze amnestie slechts 4 individuen uit. Abdul Uzza bin Khatal, Miqyas bin Subaba, Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh en Sarah. Een biograaf van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft geschreven dat zelfs onder degenen wier executie toegestaan was geacht, dat wil zeggen wiens dood gerechtvaardig werd geacht, werd de overgrote meerderheid uiteindelijk gratie verleend door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Slechts enkelen van hen werden ter dood gebracht, en dat ook nog voordat de algemene amnestie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen had bereikt. Hierop commentaar gevend schreef Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu dat er slechts 11 mannen en 4 vrouwen waren tegen wie ernstige beschuldigingen van brute moord en wanorde waren vastgesteld. In essentie waren zij oorlogsmisdadigers. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had bevolen dat zij ter dood gebracht moesten worden, niet alleen vanwege ongeloof of een veldslag, maar vanwege de ernst van hun oorlogsmisdaden. Maar zelfs onder hen vergaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de meesten van hen op voorspraak van moslims, en zo werden de meesten van hen gespaard. De beloofde Messias al-Islam verklaart, Hazrat Khatam al-Anbiya sallallahu alaihi wasallam, die een volledige overwinning behaalde op de Mekkanen en anderen. En nadat hij virtueel zijn zwaard op hun keel had gezet, hen hun misdaden vergaf, en hij bestrafte alleen de weinigen die veroordeeld waren door een speciaal besluit van Allah de Almachtige om te worden gestraft. Naast deze eeuwige vervloekte weinigen werd elke gezworen vijand vergeven. De redenen voor de executie van de mensen die gedood werden zijn ook vermeld in historische verslagen. Hoewel ik ze zal vertellen, zijn de gegeven redenen niet helemaal bevredigend. De eerste naam die wordt genoemd is die van Abdul Uzza bin Khatal. Hij had aanvankelijk de islam aanvaard en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had hem Abdullah genoemd. Hij was ook geëmigreerd naar Medina en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had hem aangewezen om zakat te innen. Een man van de stam Banu Khuza vergezelde hem, die zijn eten zou bereiden en hem zou bedienen. Ze kampeerden op een plek waar mensen zich zouden verzamelen om hun zakat te offeren. Ibn Khatal instrueerde de Khuzai-man om een maaltijd te bereiden en ging 's middags slapen. Toen hij wakker werd, ontdekte hij dat de man in slaap was gevallen en het eten niet had klaargemaakt. Ibn Khatal doodde hem met een zwaard, zwoer islam af en vluchtte naar Mekka. Hij componeerde en reciteerde denigrerende coupletten tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Anas vertelt dat op de dag van de overwinning van Mekka de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de stad binnenkwam met een helm op. Hij verwijderde deze en een man kwam hem vertellen dat Ibn Khatal aan de gordijnen van de Kaaba hing. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, dood hem. De tweede was Miqyas bin Subaba. Hij had de islam aanvaard met de bedoeling om de dood van zijn broer te wreken door een Ansari metgezel te doden. Tijdens een gevecht had de Ansari metgezel ten onrechte Miqyas' broer gedood.
door hem met een vijand te verwarren. Miqyas accepteerde het bloedgeld, maar hij ging door met het martelen van de metgezel. Daarna deed hij afstand van de islam en keerde terug naar Mekka. Op de dag van de overwinning van Mekka doodde Hazrat Numala bin Abdullah hem. Dan was er Huwairith bin Nuqayd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had een bevel gegeven voor zijn executie. Er staat geschreven dat dit was omdat hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwaad en leed zou berokkenen. Hazrat Ali doodde hem. Een biograaf schrijft dat dit de enige bekende reden voor zijn executie is, dat hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam lastig viel. Maar het is duidelijk dat de oorzaak iets anders moet zijn geweest. Want de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam nooit wraak voor persoonlijke grieven. De volgende is Huwairith bin Talat al-Khuzai. Deze persoon zal ook denigrerende coupletten over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schrijven. Ook hij werd gedood door Hazrat Ali. Dan was er Qarina, een slavin van Ibn Khattal, die ook bekend stond als Arnab. Ze zong satirische gedichten over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en ook zij werd gedood. Het totale aantal geëxecuteerden lijkt dus ongeveer 14 of 15. Bij nader onderzoek blijkt echter duidelijk dat dit getal niet juist is, want de misdaden die gepresenteerd zijn als reden voor hun executie geven zelf aan dat de historici zich hebben vergist. De meerderheid van de vastgelegde misdaden zijn dat ze afvallig werden, of dat zij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam plachten te treuren en te beledigen, of dat ze satirische poëzie tegen hem schreven. Deze lijst van beschuldigingen geeft aan dat dit latere interpretaties zijn, want het was pas in latere tijdperken, toen mensen begonnen af te wijken van de heilige Koran en de sunnah van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat het idee ontstond dat de straf voor afvalligheid de dood is, of dat godslastering executie vereist. Zulke ideeën zijn latere ontwikkelingen. In de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bestond een dergelijke praktijk niet. De heilige Koran bewijst duidelijk dat de straf voor afvalligheid niet de dood is, en wanneer zowel de heilige Koran als het nobele voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bewijzen dat de straf voor hem verdriet te veroorzaken, voor het beledigen van hem of voor het schrijven van satirische poëzie tegen hem niet de dood is, dan is het duidelijk dat de personen die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beval te worden geëxecuteerd ten tijde van de overwinning van Mekka een andere, veel ernstigere misdaad begaan moeten hebben. Zoals Hazrat Muslim Maud heeft geschreven, waren het oorlogsmisdadigers of moordenaars. Maar om te beweren dat alleen satire of belediging de oorzaak was van hun executie is onjuist. Deze verslagen over executies ten tijde van de overwinning van Mekka bekritiserend, schrijft de beroemde Zuid-Aziatische biograaf van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Allama Shibli Nomani. De historici verklaren dat hoewel de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam veiligheid had verleend aan de mensen van Mekka, hij niettemin beval dat 10 individuen gedood moesten worden waar ze zich ook bevonden. Onder hen waren personen zoals Abdullah bin Khattal en Miqyas bin Suwaba, die schuldig waren aan bloedvergieten en als vergelding werden geëxecuteerd. Deze 2 personen waren schuldig aan moord en werden geëxecuteerd als vergelding, zelfs als men dit zou accepteren. Er waren echter talloze anderen wiens enige vermeende overtreding was dat zij eerder leed hadden veroorzaakt aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Mekka of satirische verzen hadden geschreven om hem te vernederen. Ze veroorzaakten hem veel leed of probeerden hem belachelijk te maken in hun poëtische coupletten. Onder hen was een vrouw die naar verluidt alleen werd gedood omdat ze zulke spottende verzen zou zingen. Hij heeft echter geschreven, gebaseerd op het onderzoek en de kritische analyse van hadith, dat deze overlevering niet authentiek is. De hele stad Mekka was schuldig aan deze misdaad. Als men deze logica volgt dat zij werden gedood vanwege hun verbale overtreding of het schrijven van satirische poëzie, dan zou de hele stad Mekka schuldig zijn aan executie, want bijna al haar inwoners hielden zich met zulke daden bezig. Wie van de Quraysh, op een paar na, onderwierp de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet aan de zwaarste vormen van kwelling. Toch waren het juist deze mensen aan wie de blijde tijding werd gegeven, namelijk aan jullie allen wordt de vrijheid geschonken. De weinigen die executeerd werden, waren in feite mindere misdadigers in vergelijking met anderen. Er is een overlevering van Hazrat Aisha Siddiqa radiyallahu anha, opgetekend in de Sahih Sitta, waarin staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nooit persoonlijk wraak nam op iemand. Zelfs in Khaybar, toen een Joodse vrouw hem vergiftigde, vroegen mensen of ze geëxecuteerd zou worden. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hier geen toestemming voor. Als in het land van ongeloof zoals Khaybar een vrouw haar straf kon ontlopen, zelfs na het toedienen van vergif,
Hoe zouden minder ernstige overtreders in de heilige omgeving van Mekka de genade van de profeet sallallahu alaihi wasallam ontzegd worden? Als iemand niet helemaal tevreden is met de kritische analyse van deze overlevering, dan is zelfs volgens de normen van hadith-overlevering dit voorval volledig onbetrouwbaar. Zelfs als men dit niet kritisch analyseert, dan nog is het vast bewezen gebaseerd op de overleveringsketen. Sahih Bukhari vermeldt bijvoorbeeld alleen de executie van Ibn Qutl en het staat vast dat hij gedood werd als vergelding voor moord. De executie van Miqyas was ook een uitvoering van de islamitische wet onder de regel van qisas, vergelding. Wat betreft anderen van wie beweerd wordt te zijn geëxecuteerd, alleen maar omdat ze ooit lijden veroorzaakten aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Die overleveringen gaan alleen terug tot Ibn Ishaq. En volgens de principes van hadith worden zulke overleveringen beschouwd als munqati en worden daarom niet als betrouwbaar beschouwd. De meest geloofwaardige overlevering die in dit verband kan worden gepresenteerd is van Sunan Abi Dawud, waarin staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde op de dag van de verovering van Mekka dat 4 individuen geen amnestie zouden krijgen. Echter, zelfs imam Daoud, na het opnemen van deze hadith, verklaarde dat hij er geen vertelketen voor kon vinden die voldeed aan de vereiste standaard van authenticiteit. Met betrekking tot deze overleveringen van Abu Daoud hebben andere boeken over hadith het ook geclassificeerd als zwak. Het is inderdaad waar dat bepaalde leiders van de Quraysh, degenen die het meest vijandig waren tegen de islam, Makkah ontvluchten bij het horen van de komst van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Maar het was slechts Ibn Ishaq's vermoeden dat zij vluchtten uit angst voor executie. Dus tijdens de verovering van Mekka was het slechts een handvol individuen over wie werd verklaard dat zij geëxecuteerd zouden worden. Dit waren juist degenen over wie, zoals verklaard door de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, de Hakam en Adl, dat het slechts een paar individuen waren over wie al een bevel was geopenbaard van de goddelijke drempel. Dat wil zeggen, het waren slechts 3 of 4 individuen. Naast deze paar eeuwig vervloekte individuen werden de zonden van elke andere vijand vergeven. Zo is de ware realiteit van de zaak. Daarom om te beweren dat talloze mensen ter dood werden gebracht alleen vanwege godslastering of satirische poëzie is volledig ongegrond. De overige aspecten zullen, als God het wil, in de toekomst genoemd worden. De heersende omstandigheden van de wereld zijn duidelijk voor jullie allemaal. Blijf hiervoor bidden. Ik heb in het verleden al vaak over deze zaak gehad en ik blijf er de aandacht op vestigen. Ik heb de leden er eerder aan herinnerd om enige voorzieningen te treffen voor noodgevallen. Degenen die in staat zijn om een voorraad van een paar maanden van essentiële voedingsmiddelen in hun huizen op te slaan, zouden het moeten doen. Zelfs nu zijn bepaalde regeringen begonnen met het adviseren van hun burgers om een voedselvoorraad van 3 maanden aan te houden. Mogen Allah de almachtige genade hebben met de wereld en mogen Hij de mensen beschermen tegen de ernstige en verschrikkelijke gevolgen van oorlog. Na de gebeden zal ik het begrafenisgebed leiden in afwezigheid voor een paar overleden leden. De eerste onder hen is Amatul Nasim Nigat Sahiba, vrouw van Raja Abdul Malik Sahib. Zij is onlangs op 70-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Musia. Ze was de kleindochter van vaderskant van Hazrat Mirza Sharif Ahmed Sahib radiyallahu anhu en de kleindochter van moederszijde van Hazrat Nawab Amatul Hafiz Begum Sahib radiyallahu anha. Zij was de dochter van kolonel Mirza Daud Ahmed Sahib. Ze bracht een aanzienlijke periode van haar leven door in de VS, waar ze de gelegenheid had om te dienen in Lajna Maila als secretaris Maal en secretaris Jafet voor bijna 10 jaar. Haar dochter Amina verklaart dat ze zeer regelmatig donaties gaf. Ze gaf het in geheim. En om de zoveel tijd zou ze speciaal een geit offeren en die onder de armen verdelen. Ze gaf ook financiële hulp via verschillende fondsen en bouwde zelfs huizen voor de minder bedeelden. Verder vertelt ze dat ze ooit in een droom zag
dat ze haar gouden armbanden afdeed en ze aan haar tante van moederskant gaf. Ze handelde onmiddellijk naar dit visioen en schonk die armbanden aan haar tante in het echte leven. Ze was zeer gastvrij en medelevend met de behoeftigen. Hoewel ze van buiten een luchthartig karakter had en mensen zich dat misschien niet volledig realiseerden, bracht ze haar nachten door in diep, vurig gebed. In die mate dat de vloer van hun huis begon te trillen door haar intense smeekbeden. Gastvrijheid was een van haar meest kenmerkende eigenschappen. Ze zegt verder: we leerden de praktijk van het gedenken van Allah van onze moeder. Ze reciteerde voortdurend de roet en reciteerde vaak coupletten uit de gedichten van de beloofde Messias al-Islam. We hoorden ze zo vaak dat we ze uit ons hoofd leerden. Haar dochter Aisha heeft vermeld dat ze uitstekende relaties onderhield met haar buren en familieleden. Haar neef schreef dat ze vaak in geheim anderen hielp, zonder de aandacht op zichzelf te vestigen. Soms zou Allah de Almachtige haar zelfs rechtstreeks leiden door haar te informeren over iemand in nood. Ze kreeg bijvoorbeeld te horen dat een bepaalde persoon hulp nodig had voor de bruiloft van zijn kind. Ze reageerde onmiddellijk door 100.000 roepies te sturen om hen te steunen. Mogen Allah de Almachtige haar vergiffenis en genade schenken. Het tweede begrafenisgebed dat zal worden aangeboden is van gerespecteerde Al-Hajj Yaqub Ahmed bin Abu Bakr Sahib, een voormalig hoofd van Ahmadiyya middelbare school en nationaal secretaris voor Tabligh in Ghana. Hij overleed onlangs op 63 jaar bij een verkeersongeval. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Musi. Het ongeluk gebeurde toen hij op reis was naar de stad Mankasim, toen zijn voertuig in botsing kwam met een aanhangwagen, wat resulteerde in een fatale hoofdwond. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij wordt overleefd door 2 vrouwen, 4 kinderen, zijn moeder, een zus en een broer. Na zijn vroege opleiding schreef hij zich in bij de Ahmadiyya Missionary Training College in Saltpond. Na zijn afstuderen werd hij aangesteld om de Jamaat te dienen in verschillende hoedanigheden. Later, onder Jamaat-regelingen, vervolgde hij hoger onderwijs aan de Universiteit van Ghana, waar hij een diploma bedrijfskunde behaalde. Ondanks het feit dat hij na zijn afstuderen een baan bij de overheid aangeboden kreeg, weigerde hij. Omdat hij een leven toegewijde was en altijd de geest van levensdevotie, van waqf, eerde. Hoewel hij uiteindelijk op een door de overheid gesteunde school diende, het bleef een Jamaat-instelling, waar hij later werd benoemd tot schoolhoofd, na het behalen van zijn verdere opleiding. Hij diende ook als hoofd van de Ahmadiyya-scholen in Salaga en Kumasi. Hij werd zeer gerespecteerd en herinnerd door de mensen daar, met inbegrip van de bestuurders, overheidsfunctionarissen en studenten. Zoals vermeld diende hij als nationaal secretaris Tabligh en ook als Qaid Tarbiyat in Majlis Ansarullah, Ghana. Hij was een zeer geleerde persoon en kreeg de kans om deel uit te maken van belangrijke onderwijscommissies. Hij was de voorzitter van CHAS, Conferentie of Heads of Assisted Secondary Schools, Ghana, lid van de raad van NUST, Kwame Nkrumah, Universiteit voor Wetenschap en Technologie, bestuurslid van GTEC,
Ghana Territory Education Commission en bestuurslid van West African Examinations Council. Hij was ook secretaris-generaal van de ACP, African Confederation of Principals. Bij zijn overlijden heeft de Zuid-Afrikaanse Principal Association haar diepe bedroefdheid geuit en erkende hem als een principieel individu wiens leiderschap van een uitzonderlijk niveau was. Hij zei vaak dat de ware bron van zijn succes lag in de gehechtheid aan het geloof en zijn toewijding aan Khilafat Ahmadiyya. Hij was een liefhebbende echtgenoot en meelevende vader. En een symbool van geloof, discipline en vriendelijkheid voor zijn familie. Hij las de heilige Koran meerdere keren tijdens de Ramadan en moedigde zijn gezin regelmatig aan tot aanbidding. Ondanks zijn leiderschapskwaliteiten bleef hij nederig en diende met uiterste oprechtheid en integriteit. Zijn oudere broer was de eerste in de familie die Ahmadiyyat accepteerde, waarna de rest van de familie volgde. Zijn broer schrijft dat hun vader hem naar de Missionary Training College in Salt Pond stuurde, waar hij zijn opleiding voltooide en een lokale missionaris werd en daarna geleidelijk vooruitgang maakte op zijn gebied en een respectabele positie bereikte, zowel in de Jamaat en in overheidsdienst. Tijdens mijn verblijf in Ghana had ik een zeer nauwe en liefdevolle relatie met hem. Wanneer er een belangrijke taak was, vooral die waarvoor vertrouwen nodig was, vertrouwde ik die aan hem toe. Hij was een uitzonderlijk betrouwbaar persoon. Nadat ik kalief was geworden, bereikte de band die hij met mij onderhield de hoogste normen van oprechtheid en toewijding. Hij was een man van diepe eer en ijver voor de Jamaat en Khilafat. Zijn moeder verklaarde dat hij een uitzonderlijk gehoorzame zoon was, die van jongs af aan voor haar zorgde. Toen hij Hajj wilde verrichten, drong hij er eerst op dat zij voor hem ging, waarbij hij haar bedevaart voor die van hem regelde. Ze zegt dat hij haar nooit alleen liet en haar altijd bij zich hield. Zijn vrouw beschreef hem als een liefhebbende en verantwoordelijke echtgenoot en een lieve vader. Hij benadrukte altijd om offers te brengen voor de Jamaat. Zijn zonen schrijven: hij vestigde ons geloof en onze gehechtheid aan Ahmadiyyat op stevige fundamenten. Hij bracht ons het belang van de religieuze toewijding, begeleidde ons bij elke stap van ons leven. En zijn geloof is een baken van licht voor onze hele familie. Hij wekte de familie voor het Fajr en Tahajjud gebed en vooral tijdens de Ramadan was hij hier erg op bedacht. Hij vastte regelmatig op maandag en donderdag. Hij schrijft dat zijn hart gevuld was met diepe nederigheid en hij behandelde iedereen met het grootste respect, ongeacht hun status, zelfs degenen die zijn ondergeschikten waren. Hij was een zeer vrolijk en aangenaam persoon. Zijn broer Said bin Abu Bakr verklaart dat na het overlijden van hun vader hij de volledige verantwoordelijkheid voor zijn opvoeding op zich nam. Hij zorgde voor hem zoals een echte vader dat zou doen, door ervoor te zorgen dat hij een goede morele opvoeding kreeg en moedigde hem aan om regelmatig te bidden en voorzag in al zijn behoeften op elke mogelijke manier. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en barmhartigheid schenken en zijn kinderen in staat stellen zijn voorbeeld van loyaliteit en uitblinken in vroomheid na te volgen.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله